Ze doggen het werk nog haast 3 mannen. Mijke de Groot, Sanne Rodenboog, Lianne Gaastra en Teunis Andela. En we erbij stien toch net de meesten op juridisch meet. Want ze worden geholpen door Anker en De Haan advocaten. De initiatiefnemers studeren alle jaar jochten op de Rijksuniversiteit Grains. En vonden dat het heegtijd weer voor juridisch advies in Ljouwert. Zoveel mogelijk leren en zoveel mogelijk helpen. Dat is eigenlijk het hoofddoel. We stellen de cliënten op hun gemak. We zeggen wat we doen, wie we zijn. Dan brengen we in kaart wat de vraag is. Kijken we naar alle juridische relevante informatie. Dan op een gegeven moment stellen we vast wat de vraag is. En dan plannen we opnieuw een afspraak in waarin we dan het advies aan de cliënt kunnen geven. Ze hebben het er maar druk mee, de eerste man. Een ontviering van een band had nota de meeste indruk maken. Het was van een man en zijn kinderen zijn meegenomen naar het buitenland. Best wel heftig, want jij hoort natuurlijk niet elke dag dat iemand zijn kinderen meegenomen wordt naar het buitenland. Er zijn al verschillende instanties bij betrokken, dus het is heel lastig om dan een advies te geven. Er is al een juridisch loket in Ljouwert, maar dat advies is net vergees. In de kwartier dat er Joswinkel nooit mis, krijgen de studenten een goed beeld van zaken die in Ljouwert spelen. Wij merken vaak dat internationale studenten het moeilijk vinden hier om in woningen te komen wat een beetje allemaal eerlijk verloopt. Je hebt de huurcontracten die vaak in het Nederlands worden opgesteld, waardoor zij niet weten wat zij ondertekenen. Wij kunnen hun aangeven waar ze recht op hebben. En wij kunnen hun contracten vertalen voor hun en ook doorlezen of zij ook iets getekend hebben wat eigenlijk niet mag. Soms zou je liever een ander advies willen geven. Zou je willen zeggen dat het goed komt of dat ze wel recht hebben op een som geld bijvoorbeeld dat ze geleend hebben. Het is vervelend, want je wil natuurlijk het beste voor die mensen, maar dat kan niet altijd. Nou, bedankt. Bedankt. Ja, dankjewel. Tot ziens. Tot ziens. Hoi.